Zo, dit is het vijfde boek in 6 jaar tijd verschenen. Waarin onderscheidt dit boek zich van de vorige? Ja, dus dit is het verhaal van Mechelen, 366 dagen Mechelse geschiedenis. En het bijzondere aan het boek is dat het voor elke dag van het jaar een verhaal brengt. Een kort verhaal met één of meerdere afbeeldingen die daarbij passen. Het is dus niet de bedoeling dat het in één keer uitgelezen wordt. Dat is niet te doen. Het is ook een klepper van 752 bladzijden. Het is wel de bedoeling om op bepaalde dagen die men aanspreekt, bijvoorbeeld de verjaardag, een verhaal te lezen dat op die dag passend is voor die persoon. En het belangrijke is ook dat er binnen elk verhaal doorverwijzingen zijn naar andere artikels, zodanig dat men eigenlijk de hele geschiedenis van de stad in het boek terugvindt, met korte verhalen per dag. Toen ik voor de eerste keer door het boek bladerde, deed het me terugdenken aan mijn jeugd. Een verhaaltje voor het slapen gaan, 365 sprookjes. Kan het boek ook zo gelezen worden? Ja, inderdaad. Dus het is zo dat men elke dag een item kan lezen, zo heel het jaar door, 366 dagen aan een stuk. En dan heeft men eigenlijk het hele verhaal van Mechelen gekregen. Van in de beginperiode, eigenlijk begin ik al bij het ontstaan van de mens, de schepping van de mens, want in de middeleeuwen waren er kroniekschrijvers die dan uitgerekend hadden dat in het jaar 5999 voor Christus, ergens in maart, de mens geschapen was. Dat heeft natuurlijk minder met Mechelen te maken, maar het is wel een mooi beeld van hoe men in de middeleeuwen dacht over geschiedenis en over het verleden. En dan begin ik het echte verhaal, al met de prauw, met de prehistorische boot die teruggevonden is. Daarna met de Romeinen en zo gaan we verder, de slag bij de tegen de Noormannen enzovoorts enzovoorts. Tot en met de tangent die heel recent geopend is en die er dus ook in verwerkt is. Dat verhaal is ook meegenomen. Het zijn verhalen uit 7000 jaar geschiedenis van Mechelen, maar ze staan niet chronologisch. Nee. Dus het is, dat was niet te doen. Dus ik heb voor elke dag van het jaar een item gezocht, een bepaald onderwerp gezocht, een bepaald thema. En het is zowel de grote geschiedenis in van de stad als de kleine anekdotes die het eigenlijk wel sappig en aangenaam maken om te lezen en die dus eigenlijk een heel bijzonder beeld geven van de geschiedenis van Mechelen. Basis is eigenlijk ook kronieken, almanakken. En die kronieken die zijn echt zalig om te lezen, omdat dat heel dicht bij de mensen staat. Er zijn heel leuke verhalen rond te vinden die het leven weergeven van de gewone man en vrouw. En die dus heel beeldend zijn voor wat die mensen meemaakten en hoe zij hun wereld zagen. Welk verhaal sprak jou het meeste aan? Ja, er zijn verschillende verhalen die eigenlijk heel leuk zijn. Er is bijvoorbeeld het verhaal van de sneeuwbeelden in sneeuw. Dat was nota bene in maart, half maart. En dan zijn er grote beelden opgemaakt in de stad, in verschillende locaties van de stad. Aan de Sint-Katlijnenkerk bijvoorbeeld, aan het Sint-Romboudskerkhof en dergelijke. En dat waren beelden van wel 5 meter hoog van dieren. Bijvoorbeeld een leeuw met daarbovenop een pelikaan of een ooievaar. En dat waren zo'n aantal beelden, een tiental beelden in de stad verspreid. En van heinde en ver kwamen de mensen kijken, 14 dagen aan een stuk, tot half maart. Waren die beelden er, dus dat waren ook wel strenge winters om dat te kunnen realiseren natuurlijk. Ik ben ook iets tegengekomen van wijn in Mechelen. Ja, dus er is de middeleeuwen was er een periode van warmer weer dan voordien. We hebben de middeleeuwse zomer, noemt men dat. Nadien is er dan de koudere periode gekomen, onder andere met Breugel met zijn wintertaferelen. Die waren niet uit de lucht gegrepen, hij heeft die echt meegemaakt. Maar daarvoor was er dus de middeleeuwse zomer en dan waren er wijngaarden, ook in Mechelen. En er waren dus Château de Malines, dat was een wijn, zo kunnen we dat noemen. Een echte wijn die geproduceerd werd in Mechelen. Erasmus vond het maar niks, want die was meer voor de Franse wijnen. Maar er was dus wijn gebrouwen in Mechelen, wijn gemaakt in Mechelen. En die vooral voor eigen gebruik voor de Mechelaars diende, maar ook wel uitgevoerd werd naar de omliggende steden. En dat heeft dan geduurd totdat de klimaatverandering gezorgd heeft voor een serieuze afkoeling. En dan is het gestopt. Maar nu weer, de laatste jaren, is er bijvoorbeeld in Haspengouw opnieuw wijnbouw.
Dus dat is misschien wel een toekomst voor Mechelen om terug bij die oude traditie van de middeleeuwen aan te knopen. En dat kan er ook bij de traditie van het ontduiken van accijnzen misschien. Ja, dus wijn en bier, dat waren toch wel serieuze markt in, een serieuze aanbod en vraag. En de priesters die moesten geen belastingen betalen, omdat zij voor eigen gebruik, zogezegd, eigen wijn en bier konden inkopen. Nu, aan het Sint-Rombouts-Kerkhof, aan de Concorde, was er een huis met een bierkelder en een wijnkelder van de priesters, een priesterkelder. En die stak bomvol met wijn en bier, zogezegd voor eigen gebruik. En dan is de stad erop uitgekomen, dan hebben de stadsmagistraten dat onderzocht en die hebben gezegd, ja, maar dat is onmogelijk dat er zo'n enorme hoeveelheid aan wijn en bier opgeslagen ligt. En dat was dus inderdaad zwarthandel, hè. In het zwart verkochten die priesters hun wijn en hun bier door aan de gewone burgers met flink wat winst. En dan is er een reglement opgesteld waarbij gezegd werd dat moest beperkt blijven tot zoveel liter per persoon. Maar ja, ik heb de indruk dat er toch nog heel veel gesmokkeld is geweest en in het zwart verkocht is gebleven, ook de volgende jaren. Mechelaars en hun belastingen, het is altijd een gevoelig thema geweest in de geschiedenis. Zo is er toch ook een verhaal tussen Mechelen en Antwerpen en Brussel dat in uw boek voorkomt. Ja, inderdaad. Dus Mechelen die had stapelrecht op heel belangrijke producten zoals haver en vis en nog een aantal zaken. En de Mechelaars die hadden die rechten verkregen van de hertog, omdat ze op een goed blaadje stonden bij de hertog. Maar dat ging ten koste van vooral Antwerpen. Ook zout zat ertussen, dat lag voordien bij Antwerpen. Dus Antwerpen, Leuven en Brussel, die hadden daar eigenlijk een slechte zaak aan gedaan. En dan is er zelfs een gevecht ontstaan tussen vaartuigen van Antwerpen tegen die van Mechelen. Dan is er zwaar gevochten eigenlijk omwille van die stapelrechten. Maar de Mechelaars hebben die heel lang kunnen blijven behouden, eigenlijk tot aan de Franse Revolutie 1789. Dus eeuwen aan een stuk hebben zij die stapelrechten kunnen behouden ten koste van ja, Antwerpen, Leuven en Brussel, en die waren daar niet mee gediend. Maar om het verhaal volledig te kennen, moet je het boek lezen natuurlijk. Ja, het is een boek lezen, kijken geworden, Derwig. Dat is altijd boeiend natuurlijk. Tijdens het bladeren, wat dat vind ik er ook wel leuk aan, kwam ik hier onder andere op 15 augustus op een hertenjacht. Dat is toch ook wel een bijzonder verhaal voor Mechelen. Ja, het was dus zo dat Karel V, de latere grote keizer, in Mechelen verbleef. Zijn kindertijd heeft hij hier meegemaakt, onder de hoede van zijn tante Margaretha van Oostenrijk. En hij had zo nogal zijn grillen en zijn interesses. En op een bepaald moment vroeg hij om een hertenjacht te organiseren, want dat deed hij graag, op de herten jagen. En dan hebben ze dus de grote markt helemaal volgezet met planten, in plantenbakken vermoed ik, met bomen en dergelijke. Een heel bos gecreëerd en daar hebben ze dan herten ingebracht. En hij mocht dan naar die hertenjacht gaan kijken vanop de grote markt. En dat was eigenlijk op het balkon waar dat vroeger de taverne van Raymond Keulemans geweest is. Dat was een balkon en van daaruit heeft hij dus die hertenjacht bekeken op de grote markt. Dat moet dus een spektakel geweest. Het was vooral toch een toeschouwer dan, een effectieve zelf, jager. Ja, inderdaad. Hij was toen nog maar 10 jaar oud. Dus hij mocht niet zelf gaan herten jagen, maar hij kon wel genieten van het spektakel op de grote markt. En carnaval was soms ook een zeer besproken periode in Mechelen. Ja, dus dat was nogal woelig en er werd de spot gedreven met alles en iedereen, zoals dat nu nog gebeurt. Maar dat was dus ook met de politiekers dat er de spot gedreven werd en vooral ook met de kerkelijke hoogwaardigheidsbekleders. En die waren daar eigenlijk niet mee gediend. En op een bepaald moment hebben ze aan de stad, aan het stadsbestuur, gevraagd van daar toch wel wat tegen op te treden en een reglement op te stellen dat men toch wel wat braver moest zijn bij carnaval. En het kwam zelfs zover dat men op een bepaald moment, bepaalde periodes, het verbod had opgelegd om zich nog te verkleden. En dus de oorzaak was vooral dat er nogal gelachen werd met politiekers, bewindslui, maar vooral ook met de kerkleiders. En dat lag toch wel heel gevoelig. De Mechelaars waren dus niet altijd zo braaf tijdens carnaval, maar
als ik door het boek blader, en ja, ik kom op 2 april uit, ook dat was toch een dag waarop men niet zo braaf met elkaar omging hier in Mechelen. Ja, dus het is zo dat er nogal wat spanningen waren. In 1361 hebben we eigenlijk al een economische crisis en dan is de wolnijverheid wat in crisis. En de werknemers daar, dat waren de wevers en de vollers, die hadden het ook zwaar. En de vollers, dat was eigenlijk, die stonden in loondienst bij de wevers, die werden heel slecht betaald en die wilden meer loon. En het komt dus tot een gevecht tussen de wollers en de wevers, nota bene op de Befferbrug, aan de Befferstraat nu. Dat was vroeger een vliet en daar was een brug op. En op die brug komt het dus tot een gevecht tussen de wollers en de wevers. Maar op den duur slaat de vonk over en gaan zij samen ageren tegen het stadsbestuur en tegen de rijke burgers. En er is toch wel wat geweld gebruikt om die opstand, want het is echt een volksopstand geworden, te onderdrukken. Dat is dus tot een gevecht gekomen op die Befferbrug, met nogal wat gewonden en zo. En dat staat kleurrijk beschreven in de kronieken, hoe dat daar gebeurd is. Dus dat was echt een serieuze vechtpartij, een opstoot, een opstand op de Befferbrug. En de bende van Cartouche heeft hier ook lelijk huis gehaald. Ja, dus een bepaald moment is er het gerucht in Mechelen dat de bende van Cartouche nadert. Dat was grote paniek onder de bevolking, want die bende van Cartouche die overviel rijke burgers in hun woning en die plunderden daar de woning en die waren dus met alle goud en sieraden en zo weg. Dat waren echter, die worden nu wel heel romantisch voorgesteld, maar eigenlijk was dat sociaal banditisme. Dat waren dus eigenlijk bandieten die de rijke burgers overvielen. Nu, achteraf bleek dat dat niks te maken had met Cartouche, want die was ondertussen al opgepakt in Parijs en gevangen gezet, maar dat wist men op dit moment in Mechelen nog niet. Maar dat waren dus eigenlijk andere bendes die zogezegd dat gingen doen en dus die burgers gingen overvallen en met alle paniek van dien in de kronieken. Het is duidelijk dat heel uiteenlopende verhalen zijn die een heel brede blik op de Mechelse geschiedenis werpen. Kortom, een aanrader voor elke Mechelaar, zeker met dit duister weer. Ja, bij de haard. Een mooi boek. Dankjewel, Herwig.